Ik ga even naar de bar. Henk Schippers uit een PK Sidekick West. Hier een prachtig programma bij de lokale omroep. We gaan net al te bot in de materie met dat programma. Best kwijtraken, Henk? Ja, dat is helaas afgelopen. Balen zeker? Aan de ene kant wel en eigenlijk aan de andere kant zoals het nu gaat niet. Nee, want? Nou, ik ben een eigen station begonnen. Ja, en dan ben ik even. Ik zei, nou, dan moeten we toch even wat aandacht ons kijken. Ik ga een mooi filmpje van die krijgen. Ja. Die liet we aan even zien, Henk Schippers. Maar wat programma makkers nou? Of is het een heel radiostation wat nou opgejochten hast? Ik heb nu universeonline.nl. Dat is eigenlijk zou ik stoppen door het gebeuren bij Middelzee. Ik denk, nou, ik ben 16 jaar begonnen. Ik ben nu 53. Ik vind wel wat. Ja. Maar er was een hele explosie op Facebook. Dat wil je niet weten wat er gebeurt. Ik denk, nou, ik moet op een of andere manier terugkomen. Ja. Dus ik heb de Buma Stemma gebeld van hoe kan ik het nou het beste aanpakken. Nou, ze zeggen er is een stichting in het leven, die moet je even bellen. Dus dat heb ik gedaan. Binnen 24 uur was het geregeld. En vandaag heb ik de licentie binnen van Buma. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dus en wat hoort dat in? Dus ik hoop net 24 uur in deze uitstuur, want dan had ik nog werk en had ik gezin en een vrouw en zo. Nou, Willem, je hebt computers hè, tegenwoordig. Oh, 6 op automatisch. Ja, we gaan 24 uur alleen muziek draaien. We draaien geen reclames, geen nieuws. We hebben alleen 24 uur muziek. Van alles wat van de 60 jaren tot nu. En wij gaan dan maandag en woensdag doe ik even 2 uurtjes live. Dan doe ik even de avondeditie, hè, van vroeger, van de ochtendeditie. Ja. En vrijdag, ja, gaan we los met Radio Café natuurlijk. Toen had de film maken, even een blik in de studio. Maar Henk Schippers zelf weer in het woord. Je weet even een Sjen. Vrienden van Noorderwin en Willem, hartstikke top dat ik dit even tegen u mag vertellen. We hebben 10 jaar lang op Radio Middelzee het radiocafé gedaan. Dat is gestopt. We zijn daardoor een eigen radiostation begonnen online, universeonline.nl. Dat hebben we binnen een paar dagen weten te realiseren. We hebben 24 uur lang non-stop muziek, jawel, geen nieuws, geen reclame, helemaal niks. En we draaien alleen maandag, woensdag 2 uurtjes met de avondeditie. Dan halen we regionaal nieuws uit het hele land vandaan. Dus dat is leuk. En wij hebben vrijdag natuurlijk dan altijd het radiocafé. Dat doe ik met mijn lieve Treinie. Dat doen we met heel veel plezier. Daar zijn we altijd te beluisteren tussen 8 en 12 op de computer. Als je naar www.universeonline.nl gaat, daar staat alles op hoe je dat programma kan beluisteren. En ik zou het leuk vinden als je vanavond ook tussen 8 en 12 even gaat luisteren. En ook even iets in mijn gastenboek schrijft. Dat zou ik helemaal top vinden. Dankjewel. Ja, dat binnen de ware liefhebbers. Een echte eigen radiostation. Ik weet best een enorme radiomaker. Eindelijk en gelukkig heb ik het internet voor die dus aan de bak. Ja, het is gewoon... Stuur het al uit of moest wachten je dus op die licentie? Nee, ik mocht uitzenden, want ik had gegevens van die stichting binnen. Dus ze zeggen als er bij je komt, ik dat laten zien. Dus ik ben al een maandje bezig. Het gaat echt lekker. Met al je presenteerde programma's? Nou, ik doe alleen met Treinie dan het radiocafé. Maar maandag en woensdag doe ik altijd van 7 tot 9 een soort Hart van Nederland, zeg maar. Een avondeditie met alles uit allerlei provincies vandaan, gekke dingetjes en zo. En voor de rest lekkere muziek, gewoon lekker genieten. Hoe best te vinden? Nog een keer hebben? Universeonline.nl. Maar straks nog een keer op. Oké. Super.